Goedemiddag, het is 4 uur. Welkom bij Joet. De hervormde gemeente van Warstiens, Warten en Werge hing een rechtszaak boven de Holle. Ze had onderjochten een graafromme dat rond 2030 kocht wie. In mei is het graaf van Ries en Ansje Hofstra leeghellen. De resten binnen achter de kerken op het kerkhof op een nij begroeven. Een van de BSB noemt Duts dat het graaf van haar paken en beppen er net meer wie. Was nou een soort strijd, maar de kerkmierskip binnen de Hofstra's op een nij begroeven op haar oude plak. Maar Ries Hofstra is nog net tevreden. We willen weten of er inderdaad de goede resten onder liggen. Dus als ze dat nog garanderen kunnen. Maar een DNA-test, maar een patholoog-anatoom of iets in die richting. En het bewijs is dat dat dus echt er is, ja, dan is het voor u klaar. De hervormde gemeente jouwt dat ze een flater maken haar, maar zou er wist van te wezen dat de goede resten herbegroeven binnen. Twee auto's die de mannen die nu zit bitten bij de oude vin die in de woord binnen in een verstoorn. Er is een vermoeden dat de bisten vergiftigen binnen. De auto's leven in Sanni en de Uitwenkooi. 2 van de treien begonnen 2 weken te trillen en kregen een stoep. Er is bezocht de bissen te behandelen met antibiotica, maar dat helpt niet meer. In de kooi binnen stikken viskvoen die er net terug de verzwargers inline binnen. Daar wordt nu verder naar gekeken in de richting van toxische stoffen, gifstoffen. Zijn de dieren vergiftigd? Dat is nu de hamvraag. De dieren auto's binnen voor onderzoek bracht naar de Rijksuniversiteit van Utrecht. Het nije skip van de EVT, de eigen veerdienste Schelling, zal van 30 maart al varen tussen Skilge en Haas. Eens hier de spathoek disse simmer op varamatten, maar dat slagen net terug alle je chin slagen. Nevens een wut vierde binnen de veiligheidseersken idioot heeg en moet de EVT nou nog een duur evacuatiesysteem installeren. De EVT wil de spathoek dit hier al wel inzetten als vrachtboot. Door een computersteuring in de operatiekamer van het MCL Ljouwert konden meer dan 10 mensen het net opereerd worden. De computer werd gebruikt om de historie van patiënten te controleren voordat ze onder narcose gebracht worden. En omdat dit nou net kon, binnen de operaties uit veiligheid van de patiënten uitstelt. De liften praten nog geen Friesk, maar verder is het nije provinciehuis onder het Twabaksmerk in Ljouwert klaar. Na 4 keer het provinciaal bestuur duurt weerom op het oude plak. Feestelijk, maar hinder en wijn, rint of op een fiets. Maar allen wachten een moersbrokje. Want ons na de jong 10 uur is mijn mannenmacht werken om het nieuwe provinciehuis op die kleer te krijgen. Dat liep het slagen, al praten de liften nog geen Friesk. Verdieping 3. Ik debuteer een Kokker die met 80 miljoen euro binnen het budget bleu, is een tevreden meeske. Ik hoop dat je een beeldbreed kanaal is, zodat mijn hele brede smile erop past. Want het is, dit is echt fantastisch. Een protte Friesk succes dit weekend op het NK Reetrieden op het Jereveen. Net alleen nog de Frieske rieders die in de goeie zaken. En coach Jillet Anema boekte prima resultaten. Anema is al 3 jaar de dreeuwende kracht achter de successen van de bandploeg en zocht dit weekend zijn rieders Bob de Jong en Jorrit Bergsma de titels op de 10 en de 5 kilometer winnen. Een prestatie om grutskop te wijzen, maar coach Anema is net gauw tevreden. We kennen wel een tosje meer, zeker Bob de Jong, die 5 kilometer, die weer net top. En ja, bij Jorrit maakt natuurlijk een geweldige stap en neemt altijd stappen. Nou is dit weer hetgeen wat hij weet en wat hij kan. En nu eerst we werken om de volgende stap te maken. In het weekend van 18 november is de volgende belangrijke wedstrijd. Dan is de eerste World Cup van het seizoen in Rusland. En dan binnen we daar aan de waarsverwachting. Joen en vannacht is het wat diezig. De wind neemt wat aan in kracht en het is een graad als 5, 6. En morgen eerst nog bewolking, maar later op de dag komt de zinnen er wat meer bij. En het is morgen maximaal 12 graden. En dit weer nijs in het kwad. Meer nijs en langere reportages keer je om 6 uur in Joet. Ont die tijd in er heer en boppenslag. Nog een mooi dag verder.